Excellent. Commercial Battles Next Gen. Finale event. Laatste event. Final event. Laatste 2 tegen 2 battle. Old gen, new gen, generatie 1, next gen. Shit wordt crazy, man. Social media. Sir, team op mijn stel is al voor, man. Hoi, Rilek, shout-out, de lach Jena, Nawin, de lach X, let's go, man. Ja, man! Team op mijn linkerkant, what's up? Yo, Sanchez en Sniggy, de grootste uitdaging is om niet te lachen onze lijns. En we gaan het gewoon doen, man. Y'all ready? Right. Yeah. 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 Ik heb nog een van de next gen team gaat beginnen. Yes, yes. Alright then, laat je nog één keer horen en we gaan filmen, man. Let's go! Yeah. Vandaag battelen we de Sniggy en Sancho. Een dikzak. En de snikker van rapper Shorts als ik die bitch in een zak stop. Fuck off. Wees je door andermans rondes heen praten, hè? Maar we houden niet van die flauwe kul. Want shit gaat anders in de achterbuurt. Dus wel je mel, hè? Kankerlul. Ja, beter hou jij je kankergrote bek en zip hem vandaag. Of ik pak een kankergrote bek en ik zip je vandaag. Want nu de cijfers toch niet meer uitmaken, kan ik niet wat ik wil, hè? Ja, toch? Dat lijkt me top. Een gekke gimmick of zo. Ja, of een of andere lijpe prop. Of ik ga door, zelfs nadat de tijd me stopt. Dus Nubrano, doe die stopwatch maar weg. Vandaag heb ik mijn eigen klok. Ja, box, skiddy, papa. Deze kan die laat je oren piepen. Deze kan die laat je oren piepen. Geen timer, ik heb unlimited rounds omdat ik niet stop met schieten. Jij bent een fucking vriendje, dus je krijgt voor je kat een red dot als een filmploeg. Met een gun zo groot als ik schiet door je paal. I feel good. Ja, dat zijn levels X. En ik zit op level X als ik mijn metal trek. Maar wil je op de vuist? Is het geen doordachte punch als ik je tempel tap? Dus ik doe overal een 1 op 1. Op de straat of battle rap. Maakt niet uit. Ik bied iedereen on cam als chat roulette. Nou, guess who's back? Doe een zwaar gesmoke. Dat is Camel Black. 3-0. Trek de bag over je hoofd als een NO-rack. Onzekere man. Onzin praatjes omdat je werd gepest. Maar al die takkies bij elkaar, is een schreeuw om hulp als SOS. En Sancho's, je bent wack. Je won bij hart en wel van CJ. Maar eerlijk, dat kan je kind ook. Ja, want die bitch choke. Maar vandaag pak je een los, Sancho's. Want wij komen met die big smoke. Dus gedraag je nou niet zo groot. Je bent wack en ik zie het. Sniggy, red je ass. Hoe kan hij nou voor zo'n faggotje kiezen? Hij kan nog iets. Maar als iemand jou raakt, ga je als een slecht lopen vieren. Dus jij bent slecht. De bitch die flat. Terwijl je vriendje snap en als Femke Louise. Want jullie winnen niet zomaar. Jammer dat die shit zo gaat. Suriname die doodgaat. Met Fernandes zeg ik rest in peace. Vroom, vroom, vroom. Fuck off, 1-0, let's go. Eerste ronde, Sanchez en Sniggy, let's go, man. Je vader in een carnaval outfit. It's something you gotta deal with. Maar dat maakt me niet uit hoeveel intelligente, doordachtige lijntjes spit. Je vader loopt nog steeds in de carnaval. Dit wordt de meest gangsterachtige battle. Mensen, alsjeblieft, ga aan de kant. Sanchez en Sniggy versus Baas B en Kleine Frans. Oftewel, de NWA van het platteland. Brilek en Safco. MC Peaceflag en Quasto. Fucking machos. Hij werd ooit een keer opgepakt voor wildplassen en sindsdien loopt hij erbij als Fidel Castro. De blijf, baby! Weet je, ik wil best geloven dat je mensen knap, bro. Vooral als je lijkt op het kleinkind van Waldo. Weet je, de meeste hiphoppers in de Achterwijk rappen agressief. Omdat er armoede is en dat zorgt voor kwelling. Kijk, jij rappen agressief omdat je pa te laat was voor je balletvoorstelling. Stond hij daar dan in zijn strakke roze pak? Om en boos omdat hij zijn vader niet zag. Kill, luister. Ik ben een lesbisch Suriname, maar met jouw kleur lijkt je eerder op Becco Jacko, kill. Je bent zo wit. Je eigen Xbox wordt gewoon geweigerd als je Black Ops speelt. En ik weet, we leven in een multiculturele samenleving. Maar het is gewoon één ding wat ik eigenlijk niet begrijp. Hoe
ga je met je meid naar de Black Panthers als je zelf op de Pink Panther lijkt? Oh shit. Als je racistische ouders je legers discrimineert, corrigeer je ze dan? Never. Maar als je excellent tegenkomt op event, is het opeens Black Lives Matter. Kill, en in jullie laatste battle hadden jullie een hele schema over broederliefde. Die shit mag ik maar gewoon niet vergeten. Het was zo awkward stil dat je popjorn popcorn kon horen eten. En het ironische is, die hele schema eindigt ze met, is alles voor niets geweest? Alles voor niets geweest? Nou, om je daar even antwoord op te geven, dat was er zeker. En je zei tegen Mitch in de battle, ja, als je me slaat, kom ik morgen naar je huis met mijn klik. Met je klik? Ja, was in je eentje niet genoeg? En waarom morgen? Had je motties vandaag wat anders te doen? Maar luister, beestkind, dit is Sneaky met de Freak Kick. Ik maak jou stunt, man, van lange jannes, boepoezie, je beest. Geef jou en je sidekick een sidekick, doorbreek je chakra. Ik ben dik, lomp en grappig, maar nog steeds harde pandjes. Ik ben Kung Fu Panda. Ik wil geen toffe clash, maar een pussy in een bodybag. Kat in een zak, zip hem op, om weer vers. Ik breng entertainment achter de bars. Johnny Cash, AK in de back. Bestel je van je dinero's en vecht je toch terug, headshot. Oi, oi, oi. AK in de back, bestel je van je dinero's, vecht je toch terug, headshot. De laatste shot blijft vastplakken aan je hoofd. Oi, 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 als Calibero. En weet je wanneer het bij hem fout ging? Nee. Toen hij geen kampvuur mocht maken bij de scouting. Nee. Hij mocht alleen de marshmallows vasthouden en daar hebben we onze gangster houding. Nee. Maar hij was maar een clown. Neuswit van de kroeg. Hij had syndroom van Down. En Sap had het ook gedaan. En in die lijf. Toen hij aan nou werd verkracht. Hij heeft zichzelf verdedigd. Tot de laatste nacht. Time! Het is vandaag 2018. En we zijn allemaal gelijk. Natuurlijk niet, Sneaky. Check je tandvlees. Je hebt een achterstand op mij. Is het hier zwart gevoeld op? Insecten. Poets je tanden nou eens jij. Man, fok een stukje vlees. Tussen jouw gebit zit een varkensslachterij. En Sneaky, ik snap gewoon niet hoe je denkt dat je ruikt bent. Het is gewoon een egg die je buiten in je huis hebt. Dus doe je masker thuis weg. Totdat ik in je tuin ben. En dan kijkt deze dikzak geen televisie wanneer ik die ken op zijn buik zet. Want vergeleken met jouw vetrollen... lijkt Esco nog een echte sporter. Man, jij bent zo motherfucking dik. Zelfs Zafko kan eindelijk fat jokes droppen. En ja, Brilek, maar ik fok niet meer met die rappertjes. Hij is dik en kan beatboxen. Natuurlijk houdt hij van poffertjes, crackertjes. En ik ben sowieso te sick. Jij bent sowieso te dik. Vlindermes, want hij vliegt omhoog en shit. Ik kan slagaderen vinden met mijn ogen dicht. Maar die van jou zijn sowieso geslipt in de sportschool. Elke oefening sowieso geskipt. Hij doet alleen nog maar een deadlift. Maar waarom, man? Want hij draagt al jaren doodgewicht. Oh. Hey, laat mij het ook proberen, man. Hey, ik ben sowieso te sick. Jij houdt sowieso van kip. Vingers schoon, want je hebt ze sowieso gelikt. Sant Hiels die kan kip vinden, met zijn ogen dicht. Elke hotwing sowieso gedipt. In de KFC, elke rij sowieso geskipt. Chap de hele zaak. Wat Sant Hiels aan kip eet, heeft Sneaky aan overgewicht. En Sanchez, jij regelde een chick voor een setup bij QC. Maar dat waren fucked up steken. Dus ik denk om hem terug te pakken, regel ik ook een catfish voor die Aziat, maar hij heeft ze allebei opgegeten. En nee, Sneaky, een catfish kan je niet echt opeten. En Sanchez.
grandioos vakken met je battle beneden. Als Sniggy niet telkens naast je stond, werd je telkens in elke battle beneden. Toch stond je in halve finale. Je Asian kant was ready om met die sensei te trainen. Was je Surinaamse kant? Dat nog gewoon te slapen en was die hele battle vergeten. Ook zat je in de halve finale van Holland's Got Talent. Maar dan was Fok top je weder. Halve finale daar. Halve finale POB. Doe ze bij elkaar en je tondelelen. Ja, die Holland's Got Talent auditie die was redelijk Fok. Gordon liet jullie door, maar dan hadden ze dat multiculturele onderwerp. Dan Carrot die dacht dat je een Sancho's imitatie deed. En liet je door omdat hij er geen reet van bestond. En Patricia dan? Die wat tips. Was je loes op de hoeveelheid vlees in je mond? Het is weer time to shine. We zaten sowieso bij Holland's Got Talent. Jullie zaten bij... Tuin. Wil je het serieus om een gewicht hebben met je spaghetti lichaam? Je kan eerst 5 kilo gewicht hebben. Benna vertelde dat je fan van me was en alles deed om respect te vangen. Na mijn battle tegen Don Tata kwam je onmeerblij naar me toe. Zo van, jij was echt wel harder. Ja, ik gaf jou de beslissende stem en... Want jij bracht het net wat anders en het enige wat ik aan kon denken was... Goed gedaan, Brilek. Sletje van me. Op school was dit zo'n typische blanke boy die als loopjongen werd gebruikt. Theo, ik maak geen grap. Hij kon niet eens met de boys van zijn buurt chillen als die tabakka's bij zich had. Daarom snap ik jouw actie en waarom je mensen snitchen in je bed als jij fucking rot. Jij verdient het dildo in je reet en een smack met de vrouwentas. Want hier staat de grootste pussy van Pancha. Wat zou jij doen als je beef had? Denk je nou echt dat ik opzij zou gaan als ik jou op de street zag? Bitch, je gaat maar lopen op de fietspad. Koude snitch. Als ik je vader was, zou ik je verlaten op de dag dat je jarig was. Jij bent een kutkind. Jij werd waarschijnlijk met je maten in je slaapkamer betrapt met nagellak. Denk je dat je nu opeens battles binnen kan lopen en schreeuwen dat je wapens was? Wie denk je wel niet dat je bent? Ik zag voor die shit maanden vast. Jou elke battle kom je met koude dit en koude dat. What the fuck? Je bent niet zwart. Je bent geen neger. What the fuck kom je zeiken om wat te bereiken in het leven hoef jij alleen maar blank te wezen. Zo, even voor jou een vraag. Kan jij mij vertellen wat koude is? Huh? Dacht ik al, koude bitch. Maar je wilt bumpers? Want je kan ze krijgen, joh. Hij was toch hospitaal? Maakt niet uit, hij krijgt ze toch. Ik heb een kans op piek. Dat hij bij het kijken alleen al bijna gestorven was. Ze hebben met die loop. Mensen dachten dat ik aan het golven was. Klik, klik, bang! Dat is een hoop in porn. Matrix-stijl. Voeten van de vloer. Hoe lang in ga stuk? Ze zeggen blanke mensen kunnen niet dansen. Wat? Deze tata deed een moonwalk in de lucht. Parks. Mijn doel is wezen als Edwin van de Sar. Waar zit je mijn plan dwars? Verdedig ik hype voor. Ik ben te dik met yoga. Maar mijn mind baart je soul. Kon niet zeggen dat je kan met deze negerkant. Ik kom hard, zelf mis Luc Brano krijg je stijve tepels van. Denk je dat je kans had? Voor ons winnen is als battelen tegen de hoofd van Chalaman. Altijd fucked up. En jouw kaaskoes. Hou mijn motherfucking naam uit je mond. Tenzij je het leuk vindt dat ik je dikke moeder naait in de kont. Huh? Je maakt geen geld met rap, zo natuurlijk ga je klagen als een hoop die niks bereikt. Praat over Gino, zijn brief aan Rotjoch, terwijl je zelf leeft van je grote gezeik. Zijn. Yes sir, Team Next Year, let's go! Sneaky. Jij zei dat elke letter in je naam staat voor een beatboxer. Dus jij bent al die gasten in één, wil je zeggen? Dan is dat inderdaad aan je gewicht, tandvlees en speeksel te merken. Want na die 6 beatboxers moet jij de wave representen. Maar jij bent niet één van die mensen. Jij bent eerder het 7e dwergje. Te klein voor de scene om het ten leven te brengen. Je naam staat dan wel voor een reeks van die mensen. Maar omdat jij het niet hebt gemaakt, zou je nooit gebruikt worden als 7e letter. En dan sta je ook nog eens naar Sancho's. Hoe zijn jullie het fantastische duo? Kill, ik smack je vandaag. Ja, we brengen gevaar. Natuurlijk zijn jullie het duo van POB. De andere duo's zijn al weg en hebben belcarrière gemaakt. Jullie zijn als enige die blijven steken bij POB. Infected heeft nu Stef en EZG. QC en Naji in Leven op TV. Lijpen en Frazi zijn een van de bekendste in de game. Kaaskoes en Adi met kijkcijfers voor al jullie battletjes in één. En jullie staan nog steeds hier. Wat een zielig leven. Beste duo? Nou. Enige duo. Ja, die shit betekent. Maken 100 jaar muziek waarbij niks getekend. Jullie hebben shit betekend. Geen
vooruitgang. Ze is een 10-jarige met niks zinnigs bezig. Horen die bij de piek. Maar eerder in het deel beneden. Onderaan de krom, want daar heeft al die tijd een stil gezeten. Zijn in al die jaren niet verbeterd, maar verbitterd. Ik weet hoe het zit. Hoe meer Sniggy zegt, hoe beter het is. Hij doet me een beetje denken aan het vrijheidsbeeld. Maar waarom dan, Saf? Want ik zie alleen maar één grote bitch. En ik was een jaar weg van die battle shit. Maar hij zit weer in mijn sas. Ik stop hem in een zak. Alzheimer patiënt. Was zelf vergeten hoe sick ik was. Flikker wat. Fuck je Santino, wacht maar tot die Don Rino. En dan maak ik in één flits, maak ik Nee, wat is het? Fuck je Santino, wacht maar tot die Don Rino. En in één flits maak ik van Jan Dino een albino. Want ja bro, ben psycho, face shot. Maak van ze in een kijkdoos. En ik geef hem een lange arm, triggervinger en dan naar de nagel in de doodskist. Zo sick. Nagel in de doodskist, want jij gaat geen brood over mijn rug verdienen. Ik gaf hem een hengel om te vissen, nu laat ik hem zien waar het lood zit. Oh shit, dus de conclusie? Fuck jullie. Conclusie, fuck jullie. Nee, dat was het niet. Conclusie, fuck jullie. Als was dit niet voor de fans, had ik dit niet gedaan. Jullie doen het voor nobody. Lees het van ze af, niemand heeft je op de speaker staan. Behalve je moeder dan. Dus ga ik bij de lunch met bazooka troepen. Vogel met jouw naam erop. Zodat ze je eens goed kan voelen. Ondertussen is Saf naar de kluis. Want hij wil alle moela zoeken. Terwijl ik een gat in de hand van je mams blaas. Nu heeft je eigen bloedarmoede. Wow. Time, man. Yes. Ja, de laatste ronde team OG's Generation 1. Let's go. Oké, okay. Yeah. Let's go. Gaan we dan weer. Oké. Okay. Ike belde me op zo van... Help, ik ben skeer. Ike belde me op zo van help, ik ben skeer. Ik weet jullie willen niet battelen, maar dit is mijn laatste event en voor jullie heb ik twee top tiers. Wie? Relax en Softco. Ike, bel me niet meer. Al aan je stem wanneer je rapt. Yo, het interesseert me niet eens wat je tegen me zegt. Sterker nog, als ik nu gebeld word om te chillen, ben ik weg. Maar mijn mind is op dreef. Het is alles of niets in de final stage. Ik ben toch al te gek verklaard, zodat me nog één keer murder als Michael Payne. Denk maar niet dat je hier de winst pakt. Je praat stront. Je laatste seconden zijn geteld, tik-tak, snap je, je praat stront. Tik-tak, dit blijft een bandje back. Of je naar hoog of laag gaat springen, dan springen in een springzak. Fuck this. Ik maak meer bitches koud dan Mr. Bombastic. Nee, fuck dat. Yo, jij speelt zomaar rijd door die, terwijl je nog steeds een bus pakt. Bij je geboorte... Yo, bij je geboorte stond je vader daarna zo van, wat is dit nou voor een kutgrap? Elke battle doe je alsof je de gun pakt. Was je ook zo stoer in de brugklas? Als je nu pocketcheck, dat je dan je drugs had? Yo, waar waren je wapens toen Don Tata je aanraakte, je bisboy noemde geen fuck had? Hè? Dus dat! Yo, hier doe je stoer! Maar naar buiten word je kapot getrapt. Dit is zo'n boy die knock-out ging door een stoot, terwijl die nog aan het blokken was. Knockout ging door de donders, Het was. Yo, je doet me denken aan rapper Shorts' videoclip. Een fucking chop die elke ronde praat over poppen, maar iedereen die weet het is één grote poppenkast. Je moen is een strip. Het is één grote poppenkast. Kill je
slag. Voel de druk. Je gaat verliezen omdat jullie te luchtig dachten. Hey jury, als dit een gelijkspel wordt, dan schiet ik een kogel door zijn voorhoofd om die extra punt te pakken. En hij maar denken... Hoort dit? Kambars! Kambars! Ja, die was wel erg, dat moet ik je zeggen. Ja, vooral omdat jullie tot een groep dat de rappers behoren die smack URL checken en vervolgens in battles gambars hebben. Kijk, publiek kan je applaus geven. Ik ben daar bestand tegen. Waarom? Het verandert niets in het systeem omdat het systeem niet verandert. Een punch is pas een punch als het aankomt bij je tegenstanders. Dus ik snap maar niet wat je in je kop mis dat je denkt dat je kan dissen. En ik weet dat jij het niet weet, want wat je niet hebt kan je ook niet missen. Zo mensen, we gaan jullie een aantal voorbeelden geven om het verschil aan te duiden tussen fake bars en het echte leven. What your life like. Terwijl jij met Safco Tolly zat te spelen, deed politie een inval in mijn huis en ze kwamen met lasers. Ze braken de deur, ze braken de regels. Terwijl ik in douche stond, werd ik gearresteerd en getrapt op de grond tot bloed spatte op de tegels. What your life like. Terwijl jij gambars aan het schrijven was en je online scoren van Call of Duty aan je kutvrienden liet te showen, was ik in het Midden-Oosten aan een optreden voor soldaten die die wapens gebruiken waar jij over hebt, maar in het echte leven voor zou duiken. Kilt waar je loopt te stereotyperen over Surinamers als weglopende vaders, terwijl je zelf niet eens een gezin hebt en helemaal niks weet, ben ik de Surinamer die al 7 jaar getrouwd is met een fulltime baan en elke dag weer de verantwoording voor de kids neemt. Uit zelf medelijden, wanhopig voor het ieder de benen spreidt. En mensen die je uitlachen, want je hebt een kind van dat lelijk lijden. Twee rechtszaken. Ze doen alles om je te breken, maar het doet me niets. Totdat je huisarts je vertelt dat je zeker nog 10 jaar minder hebt op te leven. Wat je life lijkt. Huh? Dus wat je ook zegt, het interesseert me niet. I don't care. Hey ex, geef eens een schooltas en get the fuck out of here! Beter vond, like, deel, abonneer, volgende keer.